Hier is ons Jantje. Ik zit bij Jan, die kleine motherfucker. We zaten lekker in het patit te kijken en die zat te kokken. Ik weet niet wat ze had gedaan, maar er gebeurde iets geks. Want volgens mij had ze van 30 plus man zaad in de bek. Yo Jan, hoe gaat het nu? Je hebt een petje op, dus voor jou geen paraplu of een parasol. Dan moet ik eigenlijk zeggen, 30 graden, yo, we gaan zo lekker naar buiten om te zonnebaden. Yo, Jan, ben je nog blij? Ik zie je kijken, je haat mij. Ik ben een hele vreemde gozer, ik kan er niks aan doen. Ik doe mijn hoofd naar rechts, ik ga naar voren en ik geef een zoen. Yo, corona, daar hebben we scheid aan. Jan en Dennis hebben geen baan, maar je kan ze steunen. Yo, geef ze borg op iets van Back Me Shit in de Org. Geen idee, we gaan ze lekker steunen. Ze maken een programma, moeilijk mis te kleunen. Ik kan lekker kijken elke week één ding. Yo, tjikke, tjikke, tjikke. Dat is wat ik zing. Hey Jan, ik hou van jou. Doe een pruik op en speel mevrouw. Yo, yo, dat petje is afgezet. En doe je kleedjes uit en ga lekker mee naar bed. Oh, wat zeg je Jan, dat vind je een beetje raar. Nou, wacht maar, ik geef je een label. Hier, hatje, 12 jaar. En dan nu. Yo, ik ga helemaal loesoe. Doe je shit uit en ik geef je 17 doezoe uit. Nou, dat is Jan.